Et je voudrais proposer des éléments de réflexion. Ik zal u een aantal bedenkingen meegeven. La chose qui ont dit aujourd'hui dans les pays, disons, francophones, la choix over wat in Franstalige landen wordt gezegd over de opties uitroeiing door gas en uitroeiing per kogel. Tout début, c'est des expressions très médiatisées vers la moitié des années 2000. Medio de jaren 2000 werd daar in de media veel over gesproken, in ieder geval in de Franstalige landen, francofone landen. Ces deux expressions qui sous-entend aussi une espèce de coupure. Het gaat om twee termen die ook ergens een césuur aangeven. Sur cette évidence. Et ça, j'ai connu l'histoire, c'est à partir des études de Père Desbois. On a eu une très intéressante rédaction d'une historien de l'équipe. We hebben ook al een presentatie gehoord van een van de onderzoekers daar. Qui a lancé cette terminologie. Donc, alors, die terminologie werd door hen j'ai essayé de parler très lentement. Ik ga proberen om langzaam te spreken, want dat heb ik afgesproken met tolken. Ik heb namelijk mijn presentatie niet doorgegeven en ik wil je veux faciliter le travail. Hen het leven wat makkelijker maken. Alors, tout d'abord, je voudrais réfléchir sur une chose. Dus eerst wil ik ingaan op qui s'est imposée d'Auschwitz par respect à l'intégralité de belangrijke positie die Auschwitz inneemt. Nu, Auschwitz en tant que lieu d'histoire, de mémoire et de construction des mémoires nationaux, c'est important de le dire. Herinneringen, de constructie van een nationaal geheugen un lieu obligatoire pour l'éducation, la formation pédagogique. Cruciaal geworden in opleiding en niet enkel in alors, Europa. Ça m'intéresse poser la question, donc au niveau historique, des reconstructions et même des chronologies. De is de chronologie van die enorme misdaad die de Shoah was. La centralité d'Auschwitz. Moeten we nadenken over die centrale plaats die Auschwitz inneemt. Wat kunnen we daarover zeggen? Wel, c'est-à-dire une chronologie. Alors la centralité d'Auschwitz, c'est bien die centrale plaats si van on prend comme Auschwitz. point de départ Als we die nemen als die is heel duidelijk als we beginnen in januari 41 de Wannsee-conferentie. Op dat moment krijgt Auschwitz die belangrijke centrale rol. Qui était passé surtout dans les pays de l'Est. Vooral in landen in het oosten. C'est la partie qui, selon la division des Desbois, s'appelle Shoah par balle. Mais avant de lui, c'était Léon Poliakov. Léon Poliakov, à mes connaissances, les premiers qui avaient geloof ik, was de eerste die heel duidelijk dat onderscheid heeft gemaakt tussen la Shoah par balle, disons des Desbois, et il s'est référé à, il nommait la Shoah par gaz l'élimination méthodique. Hij noemde die uitroeiing door gas de methodische eliminatie. Qui est sorti en France, het staat in een onderzoek dat in Frankrijk gepubliceerd werd, een onderzoek van Leon Poliakov. Hij heeft daarvoor alle documentatie bestudeerd van de processen van Nuremberg. C'était sorti en 1951 en France. Die informatie is in 51, of dat document is in 51 gepubliceerd in Frankrijk. Ik probeer eventjes de titel terug te vinden. En tout cas, nee, goed, donc une question de datation qui était posée par une centralisation
de cet espace de mémoire historique, de mémoire à la fois et de historische gedenkplaats, die plaats die zo belangrijk is voor de constructie van een nationaal gedachtegoed, une troisième question qui regarde la provenance. Natuurlijk interessant. En we moeten ook kijken naar waar de slachtoffers vandaan komen. Dat is misschien een volgende vraag die we moeten proberen te beantwoorden. Dus na de periode van de bunkers 1 en 2 komt er een overgangsfase, dat kunnen we ook lezen. Dus 43. Il faut savoir ça. 43, les 2/3 des victimes juives ont été déjà tuées. Toen was het merendeel van de Joodse slachtoffers al omgebracht. Par rapport à la datation 42, janvier 42, mais il n'y a pas une centralité par rapport au nombre total de victimes. Was een heel belangrijke datum, maar we hebben geen gegevens over het aantal slachtoffers op dat moment. Nu, zoals gezegd, ik wil u gewoon een aantal bedenkingen meegeven. Ik geef u geen feiten, geen zekerheden. Maar goed, wat weten we nu wel? Wat wordt er aan de leerlingen en studenten altijd gezegd als ze Joodse kerkhoven bezoeken? Donc, wordt gesproken over c'est les cimetières de les communautés juives de l'Est, maar het is een begraafplaats van de Joodse gemeenschap in het oosten. De heer Janos heeft het er ook al over gehad, bepaald over Hongarije. C'est-à-dire les Français, les Italiens, er waren ook Franse, Grieken en andere Europese nationaliteiten bij betrokken. Nu, de Oost-Joden, zoals die misprijzend genoemd werden in Duitsland, dat was een grote gemeenschap. En die waren op dat moment eigenlijk al allemaal omgebracht. Mais la chose que je trouve encore plus intéressante est la représentation, donc la chose que j'ai dit, les maps, la cartographie, is de cartografie, de mentale kaart. Et alors là, je cite donc ce sont des systèmes, c'est pour ça que je l'appelle ça la cartographie. C'est quand on peut un système de représentation. Een heel systeem van weergave. Ik wil hier verwijzen naar een Italiaanse auteur die in Frankrijk werd, Enzo Traverso. We noemen hem gewoon Traverso. Hij heeft een carrière gemaakt, een universitaire carrière in Frankrijk. En ik wil een voorbeeld aanhalen. De contester cette point de vue qui c'est un point de vue zal proberen qui a pris vraiment qui a eu un grand succès dat standpunt dat enorm veel succes heeft gekend te bespreken. Sorti s'appelle La violence nazie, une généalogie européenne, donc on voit déjà les titres reconduits à la grande leçon de Hannah Arendt, cette idée généalogique qui a le précédent dans le colonialisme européen et qui aboutira à la fin au colonialisme européen à l'intérieur d'Europe avec les kolonialisme, het Europese kolonialisme. Et je cite, c'est sorti en 2002, cet ouvrage en France, een werk dat in 2002 verschenen is in Frankrijk. Auschwitz présente donc, daarin staat dat Auschwitz, dankzij de industrialisering van ter doodbrenging vergeleken kan worden met fabrieken, ook door de barakken die symmetrisch opgesteld zijn, de schoorstenen en de lokalisatie in een industriezone. Comme si les massacres de chambre à gaz de Birkenau n'avaient été qu'une forme particulière de production, au même titre que la fabrication de caoutchouc synthétique. Dus uitroeiing wordt hier vergeleken bijvoorbeeld met het productieproces voor
c'est une leçon andere très producten, classique. rubber Ça bijvoorbeeld. vient un peu de l'école Een de industrieel Francfort, proces dus. Adorno, Horkheimer. Et surtout, il y a un autre auteur Er is nog een andere auteur waar ik even naar wil verwijzen, die in de jaren 80 heeft bijgedragen tot het idee van de moderniteit van de Holocaust. Het gaat om een Poolse socioloog, een erg bekend man die nu in Engeland leeft, Zygmunt Bauman. Modernité de l'Holocaust is een enorm bekend werk van hem. En hij gaat in op het bureaucratische karakter. Industrialisation d'un effort génocidaire. De industrialisering van een genocide is ook gebaseerd op bureaucratie. En inderdaad, dat klopt ergens wel. Er was enorm veel bureaucratie in Berlijn. We hebben massa's kaarten, zegels en dergelijke gevonden. Het was inderdaad een bureaucratie, excuseer. Et on arrive vers les zones du crime. Cette bourgeoisie reste sur l'arrière-plan. Hoe dichter we bij die misdaden komen, hoe meer die bureaucratie op de achtergrond blijft en hoe meer iets anders, namelijk barbarij, op de voorgrond treedt. Nu dat cleane idee van bureaucratie als uitdrukking van de moderniteit wordt dus in verband gebracht met die massale uitroeiing. La lecture à la Bauman, c'était la critique de Yehuda Bauer. Er is een kritiek opgekomen op Bauman van Yehuda Bauer. En die zegt c'est un texte qui est disponible in een tekst die in het Frans beschikbaar is. Repenser l'Holocauste, verschenen in 2001. On pourra croire, d'après la description de Bauman, op basis van de beschrijving van Bauman zou men geloven dat de bureaucratische machine, de Duitse bureaucratische machine, efficiënt en modern tussen aanhalingstekens was. Maar dat was niet het geval. Souvent brouillonné, inefficace. Vaak was ze heel inefficiënt, tegenstrijdig. En de verschillende zones in het Duitse grondgebied waren erg versnipperd. Alors maintenant il faut entrer dans cet système génocidaire. Nu, dat hele systeem, die systematische genocide wil ik nader bespreken. On l'a déjà noté hier we hebben het gisteren al aangestipt in een aantal presentaties. Une chose fondamentale pour la recherche Shoah, c'était l'ouverture des archives voor het onderzoek naar de Shoah is de beschikbaarheid van de Russische archieven. Het is belangrijk om niet enkel de bekende documenten te kunnen bestuderen, maar we worden daar geconfronteerd met een wetenschappelijke literatuur, met onderzoeken die in de oostelijke landen werden gevoerd, met name in de Russische Federatie toentertijd. Ik wil u wijzen op 2 onderzoeken die in de jaren 2000 zijn uitgekomen. Een van Altman, een Russisch wetenschapper, en een belangrijk onderzoek dat ook uitgegeven is in het Engels door University Press van Yitzhak Arad. Het is een onderzoek naar de Shoah in de Sovjet-Unie. Wanneer we die tekst lezen en de cijfers bekijken die daarin staan, dan krijg je een heel ander beeld van de Shoah dan op basis van de beschrijvingen die in de jaren daarvoor waren uitgegeven.
Nu, wat betekent dat? Er zijn verschillende ramingen, verschillende schattingen, maar het aantal doden ligt tussen 2,5 en 2,8 miljoen doden voor 43. Op een heel barbaarse manier zijn die omgebracht, namelijk met de kogel. Maar die uitroeiing per kogel, wat was dat? Ja, dat was gewoon een teken van je reinste barbarij. Uiteraard moeten we proberen om daar inzicht in te krijgen. Nu, het is een heel ingewikkelde kwestie, want er zijn heel veel verschillende spelers. Je hebt de beul, je hebt een tweede categorie beulen die een belangrijke rol spelen, namelijk de lokale politie, die dus al naar gelang het land verschilde en die samenwerkte met de Duitse beulen. Dus ik geloof dat dat gisteren heel duidelijk is uitgelegd. Op deze manier kon men ook rekening houden met mobiliteit. Dat bleek al in de zomer en de herfst van 41. Het vervloog ook snel. Même s'ils n'ont pas changé les tâches. Et donc, on a déjà deux catégories des acteurs. Dat zijn dus al twee categorieën. Daders dan heb je de toeschouwers. En dat blijkt duidelijk uit de tentoonstelling die werd georganiseerd in het Duits eind vorige eeuw over de misdaden begaan door de Weermacht. Er werden privéfoto's aangetoond van soldaten van de Weermacht. Des notations, il faut arrêter de donner spectacle. Vraiment, daar is heel veel over geschreven, over die toeschouwers. Er gebeurde een ramp en er stonden mensen op te kijken. Dat is een moeilijke zaak. Dus je hebt die toeschouwers. En dan is er nog een andere categorie. We hebben gisteren al geprobeerd om die te benoemen. Dat waren de mensen die gevorderd werden, die dus tegelijkertijd toeschouwer waren en verplicht werden om deel te nemen. En ik geloof dat Ida Leving daar een heel interessant voorbeeld van geeft in zijn boek. Ik geloof dat er iets is dat misschien nog complexer is en ik verwijs daarvoor graag naar het onderzoek van Martin Teen. Au début des années 2000, donc sur gepubliceerd in Amerika in la participation de jaar 2000. De cette force, de la force locale, la Schutzmannschaft. Die gaat in op de Schutzmannschaft. La police, disons, ukrainienne, de la Biélorussie. Donc, là aussi, donc, il y a une opération génocidaire à l'intérieur d'une guerre. Er vindt een genocide plaats binnen een oorlog tegen de Joden, tegen burgers. En daar is een belangrijk werk over geschreven, ook uitgegeven in Amerika van Davidovits. Midden jaren 70. En zij heeft het over the war, de oorlog. En ze gebruikt ook echt dat woord tegen de burgers. Het gaat dus een oorlog tegen burgers. En voor het merendeel waren dat de Joden. En dat neemt dus de vorm aan, die oorlog, van een genocide.
Mais il y a aussi une espèce de chose de guerre qui aujourd'hui, on dirait, nettoyage ethnique. Donc c'est une guerre interethnique. Een inter-etnische oorlog. Donc c'est vraiment quelque chose de très complexe. In combinatie met die genocide. Schulling zei dat gisteren ook al. Het is een heel ingewikkelde kwestie. Je hebt in eerste plaats aan die pogroms, er worden mensen gedood en je hebt telkens een nieuwe golf van geweld. En misschien is er ergens ook die dimensie van burgeroorlog. Mettons d'avoir une satellite qui peut prendre la grande photo Google Maps de l'Europe. Vandaag hebben we Google Maps, dat hadden we toen natuurlijk niet. In Europa zijn er nu heel wat gezamenlijke krachten. Mille sites, disait hier Marie, on a répertorié jusqu'à aujourd'hui. Et après, il y a l'Espagne. Il y a l'Espagne, donc il y a une guerre civile en Espagne contre les civils aussi. Et c'est pas par hasard qu'aux années 2000... Spanje heeft ook een burgeroorlog gewoed, een oorlog tegen burgers. Très intéressant parce qu'on montrait vraiment en zo blijkt dat er in heel Europa eigenlijk in de verschillende landen dezelfde fouten werden gemaakt. Cette association para la récupération de la mémoire qui est née en Espagne a, si vous voulez, fait le même travail qu'il fait Desbois, c'est-à-dire de chercher des fosses communs de la guerra civil en men probeert inderdaad ook die burgeroorlog in Spanje te reconstrueren op basis van verslagen van ooggetuigen. Et alors, je veux dire, c'est quoi la fusillade, la Shoah par balle? Nu, de Shoah per kogel, wat is dat nu precies? Er is een heel bekende passage die door alle historici wordt geciteerd als het gaat over die periode in de genocide van de Oost-Joden, weer dat misbreidende woord. 15 augustus 41, bezoek van Himmler in Minsk. Het is een passage die, zoals gezegd, vaak wordt aangehaald, die erg controversieel is ook onder historici. Reitlinger. Et après lui, Hilbert, il écrit 3 pages. C'est un roman, c'est avec l'écriture d'Hilbert. Hebben daarover geschreven. Il dit, je vais citer, il a eu une défaite, il a eu des problèmes. Hilbert, il raconte problemen geweest. Hilbert vertelt dat Himmler een executie van een honderdtal slachtoffers heeft bijgewoond. Het stond trouwens op Himmlers kalender, of agenda, die we terugvinden in de Russische archieven. Hij heeft daar blijk gegeven van zwakte. En een van de hoogste officieren die aanwezig was daar op dat moment, die zei: kijk, deze fusillade moet worden stopgezet, want dit is te zwaar voor de pelotons. Donc il y a une expression qui est utilisée par Walter Stahlecker, qui c'était une chef, une grand criminel, une chef d'une Sonderkommando, hoofd van een zondercommando. On pourrait traduire, je pense, en français comme tension spirituelle. Die heeft het over spirituele inspanningen. Chez cet bourreau a tué cet gens. Alors c'était vraiment die leiden tot stress ook bij de beulen. De la position qui était prise par les fusiladeurs, c'est-à-dire placée vis-à-vis
krijgen een beetje inzicht in het standpunt van die beulen die tegenover de slachtoffers staan. Nu, dat is een reconstructie van de gebeurtenissen, klassieke reconstructie door Hilbert. Il faut arrêter avec ça, il faut essayer de trouver des autres moyens. En dus op dat moment werd gezegd, kijk, die fusillades die moeten we stopzetten, we moeten een andere manier vinden. Himmler donne l'ordre à ces généraux de trouver d'essayer de faire des essayages. En dus vanaf dat moment ging men proberen om een alternatief te vinden voor die executies met de kogel. En op dat moment hebben ze dus gas ontdekt. Gas werd eerder wel al gebruikt. In Duitsland en in Polen. Voor speciale operaties in 1940. On dirait justement le système du gaz, c'est le système clean. Nu, dat gassysteem, dat was een schoon systeem, een clean systeem, een geïndustrialiseerd systeem. Waardoor de daders, de beulen, heel ver verwijderd waren, op heel grote afstand stonden van hun slachtoffers. Want er was natuurlijk een bepaalde afkeer van het aanraken van die lichamen. En daarover is ook een uitzonderlijk werk geschreven dat in Frankrijk is uitgegeven en waarin een heel nauwkeurige analyse wordt gemaakt van de psychologische impact daarvan. En daarin wordt gewag gemaakt van een zekere afkeer. Cette troisième catégorie, Lévy écrivait la catégorie dans la zone grise. C'était un terme qui n'était pas tellement employé dans ce jour, donc je pense qu'il n'a pas encore une évidence historique. En tout cas, c'est une troisième catégorie. Af en toe ook verwezen naar die grijze zone. Er is ook nog die derde categorie, dat zijn de mensen die de lijken moesten verwijderen. Chełmno, Sobibor, Treblinka. Daarvoor is dat heel duidelijk toegelicht geweest, ook gisteren tijdens deze conferentie. Dus dat waren mensen die werden gevorderd. Die mensen werden gevorderd om de lijken op te ruimen en het was nodig dat zij voldoende afstand konden bewaren om daarmee om te gaan. En die gevorderde burgers, die werkten eigenlijk als het ware een paar dagen slechts als zondercommando. Maar dat was het eigenlijk wel. Zij waren ook een soort van zondercommando. Dus zoals gezegd, werd de uitdrukking geïndustrialiseerd, georganiseerd. Ik wil nog eindigen met een citaat van Gita Sereny, die deze zomer overleden is. En die heeft, een van de belangrijkste teksten hierover geschreven. En zij heeft Teitur Ahmed Stangl, een van de grootste misdadigers uit de geschiedenis. En het spijt me dat ik eindig met een citaat van een beul, maar het is toch belangrijk om te benadrukken wat ik hier heb verteld. Augustus 41 kwam er een nieuwe commandant in Treblinka. Die beschrijft aan Gita Sereny, die dat heeft opgeschreven. Ik ben per auto gekomen, die bestuurd werd door een SS-officier. En ik
rookde stank al van op kilometers afstand. En al op kilometers van Treblinka begonnen we lijken te zien. De stank werd steeds erger. Overal lagen lijken. In het station stond een trein vol Joden. Sommigen waren dood, sommigen leefden nog. Ça aussi avait l'air d'être les dépouilles des jours. Toen, eind augustus 41, was Treblinka het vreselijkste dat ik ooit heb gezien in het hele Derde Rijk. En de hel van Dante, zo noemde hij het. Dus dat is toch iets heel anders dan een industriële fabriek, zoals zo vaak gezegd wordt. Dank u.